In 1780 begon Pieter Hoppe een likeur- en jeneverstokerij in de Jordaan te Amsterdam. Inmiddels is deze stokerij omgetoverd tot café Het Smalle Drinken en wordt de Hoppe in Zoetermeer vervaardigd. De kleur is lichtbruin. De geur geeft aroma's van hout en karamel af. In de smaak komen we het hout en karamel weer subtiel tegen. Mooi zachte afdronk die langzaam weg ebt. Tegenwoordig wordt deze vieux vaak in de mix met cola geserveerd. Mitra schenkt.